Europese wedstrijd vandaag. Altijd een bijzonder gevoel, denk ik dan. Ja, superleuk. Hè? Dat zijn de avonden waarvoor je het doet. En zeker als je die dan winnend kan afsluiten voor eigen publiek, is alleen maar mooi. Blik je terug op de wedstrijd. Waar hebben jullie het verschil gemaakt vandaag? Ja, ik denk einde van de eerste helft komen 3 golen voor. En die hebben we niet meer echt afgegeven. Ik denk dat we altijd comfortabel 2-3 golen voor stonden. En dan in de laatste minuten nog net dat tikkeltje meer kunnen doen om het uit te bouwen naar 5. Dus ik denk dat dat een mooie bonus is om naar daar te gaan. Het zijn drukke weken voor jullie. Hè? Handbal Houten komt er nu nog aan, midweekwedstrijd. Volgende week replay, opnieuw tegen deze ploeg. Hoe kijk je daar tegenaan? Ja, loodzwaar. Hè? Ik denk, dinsdag is al heel snel daar. Dat is ook weer een lastige verplaatsing die je niet mag onderschatten. Dus ook daar zullen we moeten presteren. En je hebt het gezien vandaag. Hè? Het is een heel stevige tegenstander die ook heel snel handbal brengen. Dus we moeten over een week weer vol aan de bak met nog een reis ertussen. Dus de kinesist gaat werk hebben en ons moeten oplappen. Als jullie het niveau van vandaag kunnen halen, dan mag dat geen probleem zijn, denk ik. Nee, inderdaad. Ik denk dat we vandaag hebben laten zien dat we ze aankunnen. Alleen is thuis en uit een wereld van verschil Europees. Er zijn een vermoeiende vliegreis, komt er aan te pas. Het is aan ons. Ik zeg het, 5 golen op zich is nog niet om onze lauweren te rusten. Maar is wel een voorsprong die we in principe niet meer zo mogen weggeven. Slot vraag je dan, die Europese competitie. Hoe belangrijk is die eigenlijk voor Bocholt? Ik denk toch wel. Het is toch wel echt wel een doelstelling om zeker een ronde verder te geraken. En dan weer te kijken ronde per ronde. Maar ik denk, het is natuurlijk bijna onmogelijk om zo'n Europese competitie te winnen. Ik denk voor de handbalsport in het algemeen en ook voor de club Bocholt het belangrijk is dat je toch minstens 1 ronde kan overleven. Dus het is toch wel belangrijk dat we deze tegenstander gaan pakken.